Hij is volgens mama, kijk dan. Oh, Fernand, wat kom jij doen? Ah, wel, ik kom de afloop van uw badkamer herstellen, zoals je mijzelf gevraagd hebt, hè. Ja, maar met mijn afloop is niks mis. Oh, ja, dat zul jij wel gedroomd hebben, hè. Oh, ja, dat zou best kunnen, want ik droom bijna elke nacht van u, hè, madame Carmen. Ja, dag, Fernand. Ja, maar nu dat ik hier toch ben, kan ik even goed wat gezelschap houden, hè. Dan voelt je zo niet alleen, terwijl dat zo veel entrada is. Oh, dat is geen probleem. Ik ging juist naar mijn feuilleton kijken, zeg. Wel, dan kunnen we samen kijken. Ja, dat is hè. Toch gezellig, hè. Zo samen, zo voor de tv. Een chipje. Zeg, jij voyeur. Madame Carmen, maar dat moet je verstaan, hè. Ik ben toch ook maar een man alleen, hè. Een gezonde man, wel te verstaan. Met bepaalde gevoelens, hè. Dus je begrijpt wat ik bedoel. Hè. Nee, Fernand. Ja, maar nee, wat ik wil zeggen, hè. Ik voel ik soms ook wel eens kribbelen, hè. Vooral als jij in de buurt bent. En dan voel ik zo van alles opkomen, zo. En dan krijg ik het warm, hè. Weet jij wat dat is, madame Carmen? Ja, vapeurs. Maar nee, dat zijn geen vapeurs. Dat zijn vlinders. En je weet, het vlees is zwak, hè. En ik durf gerust bekennen, mijn vlees, dat is heel zwak, hoor. Xavier, zet je ook terug. Oh, ik stond net op het punt om door te gaan, hè. Ja. Ah, nee, dag, hè. Het vlees van Fernand is zwak. Ja. Wie had dat nu toch gedacht, hè? Staat jij daar al lang? Ja, toch een tijdje, ja. Die zit onder je ogen je vrouw te versieren. En jij laat dat allemaal zomaar toe. Ja, wat had ik dan moeten doen? Oh, een normale vent is al lang met potten en pannen aan het smijten zijn. Ja, waarom zou ik dat doen? Omdat je jaloers moet zijn. Wat? Jaloers? Ja. Als je niet jaloers bent, dan zie je mij niet meer graag. Ik zie u wel nog heel graag. Ah, ja? Ja. En ik moet dat geloven. Ja, ja. Ik laat u koud, hè. Wacht. Pas op, hè. Ik ben heel jaloers. Heel jaloers. Ah. Ah, wel. Is het nu goed? Maar dat is het erfstuk van mijn tante Marie. Weet je wel hoeveel dat al waard is? Yes! Goed nummer, hè? Zo, ja. Billy, ik moet u iets zeggen. Control. Allee, vertel nu maar. Oké, volgende week, hè? Ma, je gaat nu toch niet kuisen? Ik heb wel bezoek, hè? Ja, maar je moet op mij niet letten, ze. Wie is? Zeg. Ben thuis. Zeg, Paul, kom eens. Hè? Zeg, kunt jij ons mama niet meenemen en haar even bezighouden of zo? Maar, ja, kom, meisje, kom. Ik zal me eens met u wat bezighouden. Nee, maar. Allee, kom. Oké, Billy, je weet... Volgende week ben ik op kamp met de mutualiteit. Ja? Ach, ik ga u missen, zo jong. Nou, het zijn toch maar een paar dagen. Ik ga wel heel veel aan u denken. Waarom ga je niet mee? Meegaan? Er zijn nog een paar plaatsen vrij en ik zou zo graag eens alleen willen zijn met u. Ja, ik ook. En dan kunnen we doen waar we zin in hebben. Ach, ik zie ons daar al zitten, zo s'avonds aan het kampvuur, zo dicht bij elkaar. Jij wilt dat toch ook? Hm? Ja. De rest is voor op kamp. Allee, Bieke, nu toch niet? Ik ben aan het afwassen. Maar liggen, maak me helemaal nat. Oei.
Ah, Fernand. Zo, Fernand, kun jij niet kloppen? Ja. Allee, wat is het? Ja, Bieke, je moet je nieuw huurcontract nog tekenen, hè. Dat oude is al 2 dagen verlopen. En dat moet nu? Ja. Allee, kom maar hier. Zo, hier tekenen. Wat lief? Je slaat de huur op met 150 euro per maand. Ja, Pieke, maar dat zijn indexaanpassingen, hè? Dat is veel te veel. En Fernand, dat is helemaal niet wettelijk. Hier, voilà, ik teken dat niet. En maak nu dat gevond. Ja, Pieke, maar dat gaat zomaar niet, hè? Fernand, dat gaat wel. Nee, laat ik even. Die gaat ons nu wel met rust laten, hè? Ja. Maar jij mij niet precies. Als je dat maar weet. Vrijgezellen weten niet hoe gelukkig ze zijn. Pascal, ik heb voor mij een dagschot. Oh, dat jij na al wat er gebeurd is nu nog kunt drinken, hè? Ah, wel, dat verstaan ik niet, hè? Pascal, voor mij een porto. Oh. Zeg, nu heb ik toch weer wat meegemaakt met die Fernand, hè? Oh, jij ook al? Oh. Weet jij dat hij de huur wou opslaan? Met 150 euro per maand? Oh. Ineke, dat is nog niks in vergelijking met wat hij mij heeft aangedaan. Oh. Fernand heeft mij gisteravond aangerand. Oh. Lief? Ja. Allee, die Voddemarsal weet precies nog maar dat zijn de klepen langs mij. Sjoeke, je moet nu niet overdrijven, hè. Hij heeft gewoon geprobeerd u te versieren. Aangerand. Oh. Ik wil niet dat die vent nog langer achter mijn gat zit, hè. Dan moet je omdraaien, hè, Carmen. Ja. Fernand heeft gewoon een vrouw nodig, dat al. Een vrouw voor Fernand, waar gaat u die vinden? Hij komt niet buiten. Wel, dat de voorzitter hem eens meeneemt naar de pussycat. Bij gedacht, zijn bij de mavi-waterslagers. Dan mag ik zelf niet meer binnen. Ja, als Fernand niet naar de vrouwen gaat, dan moeten de vrouwen naar hem komen. Welke vrouw gaat nu uit vrije wil naar Fernand? Oh, alleen. Ja, dan moeten we ze lokken. Het is korte bureau, hè. Ja. Nee. Met een contactadvertentie. Ja. Oh. Ja, Pascal, geef eens een bierkaartje en een stilo. Kom. Wat schrijven we? Hey, man zoekt vrouw, hè? Nee. Vieze, vuile Voddemarsal zoekt vrouw om vettige, vuile manieren mee te doen. Daar gaat je veel vrouwen voor vinden. Ja. Kom. Genoeg, hè. Die advertentie die moet wel een klein beetje uitnodigen. Hè? Die moet prikkelen. Kom. Ja, dan zullen we wel moeten liegen, hè. Maar ik weet het. Antiqueur zoekt vrouw om zijn zilverwerk op te blinken. 609. Mama, wat denk je hiervan? Knappe antiqueur. Oh. Ja. Niet onknappe, verzorgde antiqueur. Jawel, die zoekt kennismaking met een lieve dame om samen een liefdesnestje te bouwen. Ja. En dan adres en telefoonnummer. Ja, een liefdesnestje. Ik ben eens curieus wat voor vogeltjes daarop gaan reageren. Blinde vinkje. Ja. Willy? Ah, ma. Zeg, voelde jij je wel goed? Ah, natuurlijk. Waarom? Omdat je aan het stofzuigen bent. Jij doet dat toch anders nooit? Ah, nu wel, hè. En ik heb ook mijn kamer al opgeruimd en de afwas gedaan. Oh, amai. Zeg, en wat is dat? Voor de liefste mama ter wereld, Billy. Wat heb jij van mij nodig, Billyke? Oh, niks. Billy. Laat maar. Ik zal het toch weer niet mogen. Ik mag hier nooit iets. Allee, hoe kun jij dat nu weten? Zeg, ik ben toch nog de kwaadste niet, zeg. En wat zou ik zo'n behulpzame jongen kunnen weigeren? Allee dan. Mag ik volgende week met de mutualiteit mee op kamp? Maar waarom niet? Waarom zou ik u dat verbieden? Ah, wel, ma, dat vind ik nu sympathiek van u. Zeg, kom hier. Ah. Kijk, hier is het inschrijvingsformulier. Ah, ja.
Ah, dus dat kamp is gemengd. Ah ja? Saartje gaat ook mee. Dat gaat er een plezante boel worden, hoor. Ja, ja. Maar dan wel zonder u, hè. Want jij gaat niet mee. Hoe net zegt je dat ik wel... Billy! Mee? Ziet je wel, ik mag hier nooit weg. Maar jawel. Jij mocht volgend weekend met Paul en mij mee naar toptreden van Dana Winner. Dana... Fernand Kostermans hier, hè. Zeg, dat zoekertje van mij, loft te huur, heb jij dat wel opgehangen? Ja, maar zijt je zeker, want daar heeft nog niemand gebeld. Ja, of... Ja, salut. Goedemorgen. Ik zoek Fernand Kostermans. Dat ben ik. Kan ik u helpen? Nee, bedankt. Jij mag uw nestje zelf bouwen. Nee. Blijf. Wat kan ik voor u doen? Niks. Zijn jij niet verlegen? Hoe durf jij nu zo te liegen? Zeg eens, waar heb jij het over? Hierover. Niet onknappe verzorgde antiqueur. Om samen een liefdesnestje te bouwen. Zeg maar, dat is mijn adres, dat is mijn telefoonnummer. Leugenaar. Fasig. Wie heeft me dan nu weer gelapt, zeg? Fernand Kostermans. Nee, mevrouw, ik moet u niet. Zeg, laat mij eens gerust, zeg. Dan zal ik maar opstappen, zeker. Ja, als het voor die advertentie is, ja. Oh, nee, wacht. Man. Excuseer, ik was een beetje over mijn toeren. Dat overkomt iedereen wel eens, meneer... Kostermans, hè. Maar zeg maar gerust, Fernand. Man. Fernand, aangenaam. Ik ben Rosa Scheers. Rosa? Rozeke, zeker. Huh? Rozeke, dat klinkt even mooi als jij eruit ziet, hè. Dus, jij komt voor die advertentie. Ik ben toch nog niet te laat. Nee. Wel, amai, Rozeke, eerlijk gezegd. Jij staat me wel aan, hè? Zeg, want ik heb hier al gevallen over de vloer gehad. Man. En, Rozeke, sta ik u ook zo'n beetje aan? Ah, dat is voor mij niet belangrijk, meneer. Fernand, ik zou graag zien waar ik mag wonen. U wil die direct intrekken? Is dat een probleem? Nee, helemaal niet, hè. Op onze leeftijd hebben we niet te veel tijd te verliezen, hè. Is toch zo? Zoals een draad doorknippen, dan is het afgelopen, hè. Nee, wie zegt het? Ik heb 6 maanden geleden mijn man verloren. Oh. Het tijd nog over. Ja, daar kunt jij niks aan doen, hè. Nee. Ik hoop dat ik nog een beetje gelukkig kan worden. Absoluut. En daar ga ik mee voor zorgen, hè, Rozeke. Ik ga je de extra structuur laten zien, hè, Rozeke. Hier, zeg. Ga maar, Rozeke. Wat een vrouw. Man. Lasse, Rozeke, dat is hier de slaapkamer, hè. Met daar hier de kleerkast, de commode, de nachtkastjes... Het bed, hè? Maar wat vind je er zo van, Rozeke? Wel, eerlijk gezegd, het is niet wat ik verwacht had. Allee, Rozeke. Ik bedoel, de woonkamer, dus de badkamer, de slaapkamer, dat is allemaal zo rommelig. Ik bedoel, zo groot. Ik kan dat niet allemaal onderhouden. Oh, maar in dat geval heb ik iets anders, Rozeke. Ja, Rozeke. Oh, dat is het. En het is bemeubeld. Ja. Oké, Fernand. Verhuurd. Verhuurd? Nee. Jij moet hier gratis wonen, Rozeke. Oh, gratis? Dat is toch normaal? Ik kan nu toch geen huur gaan vragen? Maar dat kan ik niet aannemen, Fernand. Ja, zoals je wilt, maar... Ik blijf het zot vinden, hè. Kan ik dan morgen intrekken?
Hoe dan voor u liever, hè, Rooske? Tot morgen dan, Fernand. Rozeke, oh, rode rozen, rode rozen, je hebt dat hier in een patina. Dat kan niet, hè. Dat kan toch niet? Jawel. Ja, maar... Oh, wel, Bieke. Ah, wel, Bieke, ga de vrouwen. Vrouwen? Nee, waarom? Omdat u een loftehuis staat in de superet. Wat blief? Ja. Ja, en daar staat bij, onmiddellijk vrij. Ah, nee, zeg, Fernand, zit uw lofte huur en jij weet van niks. Maar dan staan wij op straat. Ja. Maar nu gaat hem echt te ver, hè. Mark. Huh? Ja, zegt jij ook eens iets? Huh? Maar dat is schandalig. Maar die Fernand, die moet niet denken dat hij zich alles kan permitteren. Als ze hem oorlog wil, dan kan hij hem oorlog krijgen. Kom, Bieke. Pas op. Oh, luister. Zeven eiers, zeven rozen, een bruidsboeket voor jou. Zeven eiers. Fernand Kostermans, of ik een bloemetje wil komen plukken? Zeg, madame, ik ben een antiquaire, ik ben geen bloemist, hè? Ah, Mark en Bieke. Ja, dat goed nieuws. Wel, Fernand. Mark moet u iets zeggen. Mark? Ja, Fernand, jij moet niet denken... Wat? Bieke, legt jij hem dat uit. Jij kunt dat beter. Fernand, wat heeft dat zoekertje in de superette betekenen? Ja. Zoekertje, superet. Ah, ja, Bieke, ja. Als jij je huurcontract niet wilt vernieuwen, ja, dan mag ik een nieuwe huurder zoeken, hè. Oh, correctie. Wij willen wel verder huren, ja, maar niet tegen uw prijs. Uitgesloten, hè. Over die prijs wordt niet gediscuteerd. Het is trouwens al te laat. Hoe? Jij wilt toch niet zeggen dat... Ja, morgen komt hier iemand anders wonen. Dus ja, jij zult ergens anders onderdak moeten zoeken, hè. Maar dat gaat zomaar niet. Jij moet ons de kans geven om iets anders te vinden. Ik moet niks. En nu buiten? Want ik heb er niks meer te zoeken. Ja, kom, Bieke. Zeg, en onze meubels dan? En... Ja, maar Bieke, daar heb ik toch niks mee te maken. Allee, nog een prettige dag verder. Maar daar ga jij nog van horen. Ja, daar ga jij nog van horen. Bieke. Oh, jij bent toch ook een echte meld? Ja, hè? Ah, en hoe is het afgelopen? Ja. We staan op straat, hè? Ja, en hij heeft zelfs al een nieuwe huurder. Maar daar gaat hem nog van horen, hè? Zeg, maar die kan nu toch zomaar niet van de een op de andere dag op straat zitten? Ja, maar je kent Fernand, die trekt zich niks aan van de wet. Maar die Fernand, die wat? Ja, het is goed. Kom dan nog maar eens bij mij logeren totdat je iets anders vindt, hè? Maar we gaan nu toch niet te veel last hebben, hè, ma? Ja. Hier, zeg. Kom. Stroomt aan de knikker? Nee, ik mag niet mee op kampen met de mutualiteit van ons ma. Oh, jij ziet toch ook af met uw moeder, hè? Billy, niet opnieuw, hè, zeg. Nee, Doortje. Wat kunt je nu daarop tegen hebben? Ja, dat kamp is wel gemengd, hè. Oh, ja. Heb je mij gehoord? Gemengd, hè. Ja, en dan? Ons Saartje gaat ook mee. Ja, Pascal, ik snap niet dat uw familie zo'n uitspattingen tolereert. Doortje, waar dat jij nu toch zo druk over maakt? Oh. Kom, op school, daar is het toch ook gemengd? Ah, ja. In de pussycat ook. Charles mij gedaan. Hier in het café toch ook? Nee, dat kan niet zijn, hè. Nee. Dan zullen wij allemaal apart moeten gaan zitten, hè. De mannen aan de toog en de vrouwen... Ja, trek het maar allemaal in belachelijk, maar ik weet wel hoe dat het er op zo'n kamp aan toe gaat. Oh ja? Ja. Hoe dan? En wel,
Wel, gewoon, ik weet dat, punt. Doortje, op zo'n kamp wordt gewoon heel veel leuten gemaakt. Hé, Mark? Oh ja, heel veel leuten. De laatste keer dat ik ben meegeweest, is er een meisje zwanger teruggekomen. Wat blieft? Die van mij, hè? Doortje, denk ook niet dat je schrik moet hebben dat Billy ooit zwanger naar huis komt. Oh, ik weet genoeg. Nu gaat hij zeker niet meer. Maar alleen zeg maar. Merci, hè, Mark. Graag gedaan, Billy. Zeg, Paul. Wilt jij niet nog eens met ons mama praten? Och, jongen. Jij denkt dat dat iets zal uithalen, hè? Als uw moeder iets in haar hoofd heeft, dan... Waart je weer over mij bezig? Huh? Nee. Doortje, zijt je niet wat te streng voor Billy? Ja, iemand moet het zijn, hè, Paul. Die gemengde toestanden, daar komen alleen maar vodden van. En als ik u en de rest van het café laat doen, dan... Ja, je weet wel wat ik bedoel, hè. Ja, ik zal wel voorzichtig zijn, hoor. Maar Billy! Paul, hoort je dat? Ja. Allee, boter. En wordt het ook niet eens tijd dat jij iets zegt? In mijn tijd, hè, moest ik mijn moeder zo niet aanspreken, hè, want die kreeg direct een oorveeg. Oh, de jeugd van tegenwoordig is compleet losgeslagen. Dat is de maatschappij, hè. Kaas. En dat alles in teken staat van drugs en drank en suiker. Ja. De jeugd die heeft echt geen christelijke waarden meer. Confituur. En dat zo'n organisatie zo die zedeloosheid toelaat. Wat zeg ik? Dat is dat zelfs aanmoedigt. Maar dat gaat er bij mij niet in. Allee. En dat ga ik ook zo niet laten passeren, hè, zeg. Maar, allee, waar gaat je nu naartoe? Ik ga nu naar de mutualiteit en ik ga ze daar eens goed mijn gedacht zeggen. Maar Doortje, kom blijf hier, zeg. Ze gaan u daar houden, hè. Oh. Jij hebt nogal een moeder. Oh. Ja, maar ik heb haar niet kunnen kiezen. Jij wel. Ah. Kom op. Goed, intrekken, jongens. Oké, okay. Goed zo. Kom op. Hup. Kom op. Hup. Xavier, kom aan. Hup. Hup. Maar kom aan. Wat is dit? Hé, niet meer slechtvoeten onder mijn rode loper, hè. Hey, Fernand. Chique dingen, zeg. Oeh, krolletjes. Enfin, zeg. Ja, Fernand, zeg, komt de koningin op bezoek? Ja, mijn koningin, hè. Ja. Vandaag verwacht ik mijn aanstaande bruid, Roseke. Ik moet er dan trouwens nog voor bedanken. Huh? Voor? Ah, voor die advertentie, hè. Ik zeg het niet graag, hè, maar dankzij jullie heb ik Roseke leren kennen. Ze komt in de loft wonen, hè. Ah, daar is ze. Alsjeblieft, Roseke. Wat een ontvangst. Ja, voor u is alleen het beste goed genoeg, hè. Je ziet er zo anders uit. Ja, knap, hè. Zullen we... Madame, enige deelneming. Sjoeke, nu heb je wat gemist. Ja? Ja. Heb je eindelijk een bal kunnen pakken? Ja, het was Fernand. Je had hem moeten zien in een chic kostuum. Ja. En in zo'n strikje. En krolletjes. Ja. Krolletjes. Wat precies, Jean-Marie Pfaff. Ja. En hij heeft douche. Ja, zie, we hebben zijn lief gezien. Roseke, ja. Hè? En hij had de rode loper uitgelegd. Dat was wat, hè, mannen? Ja. En ze komt bij ons op de loft wonen. Ja, Paul, bedankt, hè. Door uw advertentie, hè, staan wij nu wel op straat. Waarom kan die niet bij hem intrekken? Ja. Misschien gelooft Fernand niet in seks voor het huwelijk. Ja. Dat kan. Ik ken zelfs venten die niet geloven in seks tijdens het huwelijk. Adem, Billy. En? Moeten we mee op kamp? Oh, sorry, Saartje, maar... Allee, Billy. Ik heb me er zo op verheugd. Ja, ik kan er ook niks aan doen, hoor. Is dat nu nog niet opgelost? Weet je waar ze nu naartoe is?
Naar de mutualiteit. En wat gaat ze daar doen? Nou, is gewoon met haar laten lachen. Uw moeder is echt wel zo ouderwets als ze eruit ziet, hè? Ja. Oh, actie, mannen, je weet het, hè? De mannen naar de toeg en de vrouwen gingen. Ja. Ha, ha, ha. En hoe was het op de mutualiteit? Heel goed. Ik heb een heel vruchtbaar gesprek gehad. Dat zal wel. Ze zullen nu wel in uw gezicht hebben uitgelachen. Dat denkt gij. Hier, alstublieft, Billieke. Dat is voor u. Oh. Maar ik moet geen cadeau. Ik wil op kamp. En wel, gij mocht op kamp. En wat dat er hierin zit, dat zult gij op kamp goed kunnen gebruiken. Maar het is toch nog altijd gemengd, hè? Ja. Ja, nu snap ik er helemaal niks meer van. Eerst waart je er zo tegen. Ja. Maar ik zeg het toch, ik heb een heel vruchtbaar gesprek gehad. Allee, kom, maak het open. Ja. Wow, een rugzak. Ja. Je ziet, hè, mijn ma is toch nog niet zo ouderwets als ze eruit ziet. Tada! Champagne. Ja, we hebben toch iets te vieren, hè, Roseke? Oh ja? Ja, dat trekt toch niet alle dagen zo'n lieve, charmante vrouw bij mij in, hè? Hier, zeg. Santé! Ik hoop dat je er vlug thuis zult voelen, Roseke. Oh, maar die loft is eigenlijk maar een tussenoplossing. Wat wil je daarmee zeggen, Roseke? Wel, ik heb een appartementje gekocht. Ah. Maar dat is nog niet klaar. Nee. Ik hoop een nieuw leven te beginnen. Denkt u dat dat nog kan op mijn leeftijd, Fernand? Maar, en waarom niet? Hier of op een appartement, dat is voor mij allemaal hetzelfde, hè? Als jij maar gelukkig wordt, Roseke. Ik hoop dat Victor, mijn man zaliger, mij dat niet kwalijk zal nemen. Bij lange niet. Ah. Die weet dat toch niet, want die is toch dood? Oh. Dat is het ergste. Ja, Rooske, dat is natuurlijk erg, hè. Maar ja, maar je moet maar denken, hè. Ander en beter. Goedendag allemaal. Fernand, buiten. Komt je nog wat verkneukelen in de miserie die je mijn dochter hebt aangedaan? Hè? Wel, dan kent je me niet, zeg. Nee, want ik kom er een geven. Omdat ik de vrouw van mijn leven heb ontmoet. Hè. Mama, het is precies grote liefde. Ja, zeg, madame Carmen, jij hebt uw kans gehad. Hè. Daar staat mij een heel schoon toekomst te wachten met dat Roseke. Oh, is dat een schoon vrouw? En zowel van buiten als van binnen. Hè. Man. Allee, Fernand, dan gaat het trouwen. Dat zit er dik in. Roseke heeft een appartement gekocht. En als dat klaar is, dan gaan wij daar wonen. Bravo! Ik geef je een roosje. Ik geef je een roos elke dag. Goeiedag. Een luxe champagne-ontbijt voor twee personen. Ah. Is dat voor hier? Ja, zet maar neer. Voilà, dat is gepast. Ja. Excuseer, meneer, maar het is wel €50. Hé? Per persoon. €100? Man. Verliefd zijn kost geld, hè. Hier. In mijn twee slaapkamers. Ah, dan kunnen we apart slapen. En, hoe zit het nu, Bieke? Ah! We zijn vanmorgen naar de huurdersbond geweest. Ik heb ze het al eens goed uitgelegd. Hé, hey, Bieke. Het wordt anders wel tijd dat je een oplossing vindt, hè. Maar nee, het is hier toch gezellig, ma. Ja, zeg, ik wil s'avonds nog wel naar iets anders kijken dan de Simpsons, hè. Ja. Oei, dat is dat lief van Fernand. Madame, voor mij een cappuccino, alsjeblieft. Ja, madame.
Ja, en doet er een schepje rattenvergif bij. Pardon? Ja, jij verdient dat met wat dat jij Bieken en Markske allemaal aandoet. Madame, ik weet niet waarover u praat. Fernand, die heeft ons buiten gezet om u daar op onze lof te kunnen laten wonen. Kunt jij nu niet gewoon bij hem slapen? Ja. Slapen bij Fernand? En waarom zou ik dat doen? Als u een relatie heeft met Fernand, is dat niet abnormaal, hè, madame? Nee, of zijt u misschien frigide? Een relatie met Fernand? Wie zegt dat? Wat, Fernand? Jullie gaan toch samen wonen op een appartement? Maar daar is niks van waar. En die loft is van u. Mm-hmm. Hij heeft u op straat gezet. Ja, ja. En heeft de kinderen hun meubels aangeslagen. Oh. Ja, ja. En die pest ons altijd, hè. Dan zet hem ons zonder water, dan zonder elektriciteit. En met mij is die zo lief. Hij heeft mij vanmorgen getrakteerd op een champagneontbijt. Wat kan ik doen om dat goed te maken? Verhuizen! Maar nee, mevrouw, die loft wordt niet verhuurd. Al betaalt je mij een miljoen euro in de maand. Goed. Ah, Roosje. Nou, we moeten nog eens praten over die huur. Maar nee, Roosje, nee, jij mocht niks betalen. Fernand, dat kan ik niet aannemen. Oh, nee. En daarom heb ik zelf een contract opgemaakt. Oeh. Ik blijf hier alleen maar wonen als ik mag betalen. Ja, oké dan, maar dan bepaal ik de prijs, hè. 50 euro in de maand. 50 euro? Dat moet hier alleen onderaan nog tekenen. Moet je het niet nalezen? Och, ik vertrouw je toch met mijn ogen toe, Roosje. Voilà, sé. Getekend. Mark en Mieke, wat komt jij doen? Fernand, wij wonen hier. Niet meer. Ik heb juist een contract getekend met Roosje. Ja? Dan moet je dat contract nog maar eens heel goed nalezen. Kijk eens naar de naam van de huurders. O, Bieke Krukke en Mark Vertongen. Vertongen. Maar Roosje. Fernand, ik weet wat je gedaan hebt. Wat? En dan overal gaan rondvertellen dat wij een relatie hebben. Maar dat is toch zo? Roosje, jij hebt gereageerd op die contactadvertentie. Niet op die contactadvertentie. Oh. Op die advertentie van die loft. Dag, Fernand. Maar... Fernand. Toch bedankt dat wij hier zo goedkoop mogen wonen. Ja, maar dat gaat zomaar niet, want dat contract is niet geldig. Toch wel? Kijk maar. Je hebt getekend. Kom, schatje. Wij gaan de afwas doen. Hé, dat is niet komen storen, hè. Miserie. Het is ons gelukt, Billy. Voor de eerste keer samen, alleen op reis. Kom, we gaan achteraan zitten. Hey Billy. Ik heb plaats gehouden. Ah, wat doet jij hier? Je gaat toch niet mee op reis, hè? Jawel, als kookmoeder. Tof, hè? Allee, kom hier, kom naast mij zitten.